We zitten hier op Noorderzon, het leukste festival ter wereld dat ieder jaar hier in het Noorderplantsoen wordt gehouden. En als Noorderzon is, dan betekent het eigenlijk dat het nieuwe politieke jaar weer op beginnen staat. En nou, dat betekent ook dat er weer van alles is gebeurd in het nieuws deze week. En naast mij zit Geeske. Geeske, wie ben je ook alweer? Ik ben Geeske de Vries en ik ben kandidaat raadslid voor de VVD. Ik sta op plek 5. Ja. En wie ben jij? Ik ben Joost, ik ben lijsttrekker. Ja, dat is ook wel leuk. Goed dat er voor de mensen daar, ja. Opvallendste nieuws deze week vond ik eigenlijk dat Klaas Dijkhoff een epistel heeft afgescheiden over het vaccineren van kinderen. Wat vind jij daarvan? Ja, ik wist wel dat dat speelde, maar ik schrok er wel van dat het in zo'n grote getale inmiddels dat er niet gevaccineerd wordt. Ja. Ik vond dat best wel heftig. Ik bedoel dat je voor je eigen kind een beslissing neemt, oké, maar dit heeft ook best wel veel invloed op andere kinderen. Die dekkingsgraad gaat gewoon ontzettend naar beneden. Ja, en als die onder de 90% komt, dan komen er allerlei enge ziektes weer terug die we eigenlijk wel redelijk goed hadden uitgeroeid. Ja. Dus ik vind het ook echt verbazingwekkend dat verstandige mensen die hoogopgeleide tegenwoordig ook, hè, die gewoon hun kinderen niet vaccineren. Ja. Want ja, die ziektes bestaan niet meer. Nee, gek, die ziektes bestaan niet meer omdat we vaccineren. Ja. Het is onwaarschijnlijk dat dat zo gaat. Ja, klopt. En dan is de vraag, wat ga je daaraan doen? En nou ja, wat we zagen, wat Dijkhoff ook zei, is dat je misschien toch tot oplossingen gaat komen die je helemaal misschien niet helemaal wil, omdat ze niet zo liberaal zijn, zoals het verplichten van vaccineren. Ja, verplichten natuurlijk. Nee, maar nou ja, je moet toch iets doen. En het is natuurlijk mooi als we mensen eerst weten te bereiken. Dus ik zou zeggen, laten we inderdaad ook inzetten op het overtuigen van mensen en uitleggen dat het onzin is. Ja, weet je, dat doen wij nu, daar dragen wij nu aan bij. Hoe mooi wat is dat? Fijn. Ja, is toch goed, of niet? Hey, wat is jou opgevallen in het nieuws? Ja, ik hier lokaal in Groningen, volgens mij afgelopen zomer, dat er ineens weer een hele hoop vandalisme was. Ik zag bij Bequick voetbalclub vandalisme, maar ook op PNR-terreinen met auto's. Ik word er altijd zo pissig van. Hè? Waarom? Echt? Ja, dus ik denk dat we daar moeten kijken, hier in de gemeente, wat we daarmee kunnen doen. En ik zou zeggen, hang camera's op. Dat is vaak de makkelijkste oplossing. Hè? En dat, ik vind ook dat wij in de gemeente daar echt heel erg krampachtig over doen altijd. Ja. Tuurlijk moet je rekening houden met de privacy, maar het is gewoon het college voor de bescherming van de persoonsgegevens houdt gewoon toezicht op wanneer dat wel mag en wanneer dat niet mag. Ja. Als je binnen die kaders blijft, dan kun je dat toch prima als instrument inzetten om dit soort bizarre dingen tegen te gaan. En het werkt, hè? Dat hebben we gezien. Is ook zo. Nou, en privacy is natuurlijk wel heel erg belangrijk. Absoluut. Dus laten we er alsjeblieft op blijven letten. Ook hè, hoe we dat inzetten in de gemeente en hoe we inderdaad omgaan met het bewaren van beelden. Absoluut. Absoluut. Maar nou, als we dit soort vandalisme kunnen voorkomen, want dit is natuurlijk, het slaat nergens op. Het mooiste zijn als die überhaupt niet zo voorkomen. Maar ja, zover zijn we nog niet, blijkbaar. Nee, daar moeten we nog even ons best voor doen. Het is ook augustus, hè? Dat is altijd de tijd van de influx van de nieuwe studenten. En dat zorgt altijd voor discussies over de woningnood. Die dan een maand lang hier echt enorme proporties aan. Zeker hier in Groningen, zeker. Ja. Er komen een hele hoop nieuwe studenten bij. Vooral internationale studenten ook. Dat zien we de laatste jaren. Ja. Er is wel een probleem. Zeker, zeker. Toen jij ging studeren, was het toen moeilijk om een kamer te vinden? Dat was ook al wel lastig. Volgens mij is het altijd wel lastig geweest. Ja. Maar ik heb wel het idee dat het zeker voor internationale studenten nu toch wel nog een dekeltje lastiger is. Dat klopt. Terwijl ik ook denk, het is natuurlijk als je studeren gaat ergens, zeker in het buitenland, is het wel primair je eigen verantwoordelijkheid om op tijd naar woonruimte te gaan zoeken. En wat we ook wel zien is dat mensen zich echt, op vrijdag realiseren, ik moet maandag in Groningen zijn, heb ik al woonruimte eigenlijk. Hè? Ja. En het begint bij jezelf. Het is je eigen beslissing om ergens te gaan studeren. Ja, dus het is je eigen, je moet zelf ook voor woonruimte zorgen. En aan de andere kant vind ik echt dat de universiteit en de Hans Hogeschool hier veel meer aan zouden moeten doen. Gebeurt dat nog te weinig? Nou, vind ik wel. Je ziet nu aan het Suikerunieterrein bijvoorbeeld, daar hebben we nu tijdelijke units kunnen plaatsen voor internationale studenten met name. Ja, net niet op tijd klaar, maar die zitten er wel aan te komen. En dat hebben we alleen maar kunnen doen. De projectontwikkelaar in ieder geval, doordat de universiteit een afnamegarantie gaf voor een groot deel van die woningen. En dat gebeurt anders nog niet? Nou, dat gebeurt veel te weinig wat mij betreft. Dus ja. als we dat probleem echt willen oplossen, dan is dat aan de universiteit die gewoon zegt van joh, als u hier studentenwoningen bouwt, dan zorg ik ervoor dat ze worden afgenomen. Ja. En de gemeente werkt er dan altijd graag aan mee. Ja, want wat heeft de gemeente, wat hebben wij dan in de afgelopen weken, maanden, jaren gedaan? Nou ja, ik heb zelf de eerste paal mogen slaan voor de
voor de bouw van een nieuw appartementencomplex voor studenten. 798 woonunits. 798 woonunits. En het Rijdiep daar. Fantastisch mooi wordt dat. Maar ja, het duurt natuurlijk... Ja, het is een soort mierenhoop. Maar het duurt natuurlijk even voordat dat klaar is. Het wordt wel een fantastisch mooi gebouw. En een fantastische locatie ook. Maar het duurt gewoon even voordat dat er staat. Ja. En dat, het kan sneller, maar nogmaals, dan zou de universiteit en de Hanze veel meer een rol moeten gaan spelen. Dus het is eigenlijk gewoon een verantwoordelijkheid van zowel de studenten als de gemeente als de onderwijsinstellingen. Ja, je moet dat met elkaar doen. Maar de grootste stap is als de universiteit en de Hanze zegt, wij bieden een afnamegarantie. Ja. Dus dan moet je eens kijken hoe snel die projectontwikkelaars gaan bouwen. Dat, is echt, de oplossing. Wat ik het mooiste nieuws vond, is de campagne begint er een beetje aan te komen. En daarom zitten wij hier natuurlijk ook, laten we daar eerlijk over zijn. D66 zegt dan dat ze willen dat de mensen zelf invloed krijgen. Dus de mensen in de stad invloed krijgen op de namen van de straten in de wijken en buurten. Hoe die gaan heten. Ah, zeg maar. Mooi. Ja, vet mooi. Dus, wat wordt de eerste straatnaam? Ja, de referendum weg. Flauw. Die lag wel een beetje Een beetje makkelijk. Okay. Maar, weet je wat ik het leuke daaraan vind? Is dat we hebben D66 heeft een fantastische wethouder, Paul de Rook. En die is voorzitter van de straatnamencommissie. Dus hij kan dat gewoon morgen regelen. Weet je wel? Die kan gewoon, ja, maar bij wijze van spreken, morgen mensen uitnodigen om mee te praten. Van, goh, je wil daar gaan wonen. Ik weet niet precies hoe die het zou kunnen doen. Ja. Verder niks voor nodig. Moet je gewoon even doen. Dus eigenlijk kan het al gewoon. Alleen is het nu met het oog op de verkiezingen. Heb je het idee? Zo doen we het allemaal. Maar... Dus, nou ja, goed. Ieder zijn ding, zullen we zeggen. Als dat de manier is waarop je de stad moet redden, dan kan ik er nog wel een paar verzinnen, zou ik willen zeggen. Maar goed, het is wat ik zeg, campagnetijd. En daarom, precies, dat hoort erbij. Daarom zitten wij hier ook. Precies. Dit was aflevering 1 van de serie van wie we nog niet precies gaan weten hoe die gaat heten. Maar hij wordt vast heel leuk. We gaan dit regelmatig doen, steeds weer met een andere gast. Steeds weer vanaf een andere locatie. Kom alsjeblieft deze week nog naar Noorderzon, want het is echt fantastisch hier. En tot de volgende keer.